Met een crowdfundingsactie en het inzamelen van statiegeldflessen hoopt de familie van de handicapte Ties geld bij elkaar te krijgen voor een rolstoelbus. Ties kan zelfs maar kwalijk rennen door een hersenbeschadiging en dus met de rolstoel overal mee hinnen. Maar zo'n rolstoelbus is duur en dus beziekt de familie op alle mogelijke manieren geld in te zamelen. Op dit stuit tillen Heid en Mem Ties elke keer zelfs in de auto, maar dat gaat haast niet meer. Ik word te zwaar. En ze kunnen mij niet tillen meer, bijna niet meer. Ja. Dus dan moet er een bus komen waar je zo in kan rijden? Ja. Mooi en oor is er haast €25.000 nodig. Geld dat ze net ha. Wij zeiden van dat gaan we gewoon niet alleen redden. Hè? Ook omdat wij binnenkort wel moeten verhuizen. Omdat het voor Ties hier niet haalbaar is. Ja, en dan ga je verder kijken. En toen zeiden we van we moeten toch met crowdfunding maar hulp gaan vragen aan andere mensen. Ontnota is er zo'n €15.000 binnen. Er moet voor de simmer nog €10.000 bij om de rolstoelbus keerpje te kennen en om te bouwen.